Hallo allemaal. We nemen nog mee voor de kelder van kwam te hebben. Onze repetitiekelder. Waar we menig oor doorbrengen. Ja, dit is hem dan. Hier repeteren we. En maar, waar repeteren we voor? Zomerparkfeest. Voor zondag, komende zondag. Komende zondag. Komende zondag voor Wie de laat? zomer. Half vier? Half vier. vier. Op Het zomerparkfeest. het hoofdpodium. Goed zo, man. Applaus.